Canta primo! Vai rondo! Nada bem! Vai cangreu! Vou back para cangreu! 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 Back para cangreu! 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 Que Ai ai ai! Nossa pai! Nossa pai! Nossa pai! Nossa pai! Nossa pai! Vamos levar embora Carlos! Carlos? Carlos Pinedo! Minedo, ó. Nee, ik moet shout-out geven. Ik moet shout-out geven naar Carlos Pinedo. Dat is een zeer gerespecteerde man in de baseballwereld. Oké. Zie je nog? Zie je nog? Deze man, ik had deze man 2 jaar geleden gesproken. Ja, kom tot rust. Ik wil net zeggen, want je bent aan het forceren, man. Je bent aan het strijden, geen stress, man. Die mensen kunnen begrijpen dat je energie zo... Ja, 2 jaar geleden had ik hem gesproken. Okay. En dit was de eerste guy die in de groepsapp... Ik zit in zo'n sportsgroepsapp met Antillianen en zo. Hij was de eerste die gewoon zei van... Broer, ik ga naar WK. Ik keek hem aan voor gek. Ook letterlijk gewoon voor gek verklaard. Nee, maar gewoon echt gek. Ik zei van, broer, je bent niet barkie. En hij, en Karl Ruiter ook. Dat waren mensen die gewoon 2 jaar geleden al zeiden van... wij gaan naar WK. We gaan het laten lukken. Bro, we gaan naar WK, man. Ik moet daar gelijk op inhaken, want ik was de persoon die zei, ik denk het niet. Dus ze hebben mijn mond gesnoerd. Ja. Zeg maar. Doe maar. Ja, shout-out naar die boys. Is jouw tijd. Ja, tuurlijk. Ik heb gezegd, ik denk niet dat ze het gaan halen, ze hebben het gered. Ja. Man up, humble. Shout-out naar die boys, man. Ik zeg je eerlijk, man. Alleen de manier waarop, daar gaan we dadelijk over hebben. Ik denk qua bloeddruk en... ik denk als we allemaal een hartslagmeter hadden gedragen. Hey, dope. Ik kon je boela. Hey, dope. Ja, hè? Nee, man. Ik had het niet meer, man. Ja, maar ik mis wat in je introductie, man. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Mijn naam is Nathaniel Werleman en ik ben hier met... Gili Leona. What up, my guy? Zo zie je maar, hè, wat super veel enthousiasme met zich kan meebrengen. Nee, maar daarom zit je hier. Ja, een beetje structuur. Ja, maar weet je, ik ben ergens ook qua productie ben ik niet helemaal tevreden, want ik geef zoveel shout-outs naar de productie. Shout-out naar Sideline. Ik wou graag naar Jamaica, maar het productieteam was zelf op Jamaica. Productieteam, last minute, weg. Nooit gezegd van, hey jongens, je weet toch, dit is het idee. Laten we wat regelen onder. Shout-out naar Shandy. Hoi Shan. Hey Shan. Dat ging ook een beetje raar, hè? Gewoon uit het niets. Bro, foto, groepsapp. Ja boys, ik ben er bijna. Wat? Je ziet die vliegtuig op die beeld zo. Broer, vliegtuig was al, bro, over de oceaan. Die man Hij was er bijna. Over de oceaan. Wat? Nee. Maar ik zeg je eerlijk, jij was ook bijna daar, toch? Hey, neem ons mee. Shout-out naar mijn ma, man. Ik zeg je eerlijk, man. Op een gegeven moment, ik voelde het gewoon, man. Maar wacht even, kwam dat door Shandy of was je daarvoor Nee, ik was daarvoor al bezig. Vertel. Ik was daarvoor al een beetje bezig. Nogmaals, shout-out naar mama. Mama zei tegen mij van, bro, eigenlijk, jij hoort daar gewoon te zijn, man. Je bent echt zo bezig met dat. Je hoort daar gewoon te zijn. Je weet toch, vakka, je weet toch, wat. Dat heeft jou getriggerd. En, broer, bro, online. Checken, nu, vernieuwen. Shandy stuurt er niet door nu, want ik word helemaal para. Nu ik zeg gewoon, no, ik moet gaan. Nu ik ben bezig, broer, ik had een vlucht gekregen, last minute. Ik zou daar 8 uur aankomen in de avond, 8 uur begint die gimma. Ik moest van Nederland naar Londen, van Londen naar Atlanta, van Atlanta naar Jamaica. En dan zou ik 8 uur aankomen. Ik ga nog op ChatGPT van oké, waar is die gimma? Die gimma is in Kingston. Oké, dus gewoon hoe ver... Dat je gaat berekenen. Hoe ver is het? Blablabla. Ik zie 8 uur kom ik daar aan, maar 25 minuten van de airport is die stadion. Dus ja, dan ben ik daar 8:30. Maar los van dat, hoeveel vlieguren zijn dat totaal? Ik zou niet weten, man, broer. Maar het zou me ook niet uitmaken. Nee, oké, maar ik zou eigenlijk... Wacht, laat me zo zeggen. Ik zou 11:15 vliegen. Ja.
vanuit Nederland. Ja. En ik zou 8 uur in de avond daar aankomen. Vanwege Dus, al die tussenstops en zo. dus het zou heel veel... Het zou heel veel... Shout-out naar de productie Shandy en die personen die daar waren. Maar goed, Hey, nee, maar want kijk, ik zeg jullie eerlijk. Vandaag producers... Ik moet een paar shout-outs geven, want ik ben helemaal, zeg maar, onder de Antilliaanse Tories. Dus, heel eventjes, sorry. Maar dit hoort er ook eventjes in. Shout-out naar mijn neefje, Michael Feliz, voor deze shirt. Shout-out naar... Wacht, timer. Original Chasers, Antilliaanse Tory. Antilliaanse trainersbad, ook Antillianen. Ja, ze Antillianen. Ja. Original Chasers. Ja, sorry, maar wacht even, ja? ja, niet meteen, broer. Wacht even. Shout-out naar Bombay Society, die een gedeelte van een shisha-lounge had afgehuurd, waardoor ik gewoon rustig kon kijken. Je zegt Ja. rustig, maar gaan we dadelijk over hebben. Ja, gewoon rustig. Ja, oké, sorry. En shout-out naar mijn kapper, man. Shout-out naar Domina Barber. Die me weer heeft gefixt. Ja, sorry, ja, productie, mag dat erin? Ja. En shout-out naar Sideline. De hoofdsponsor van ons. Ik ben klaar met die Sideline. shout-outs, man. Nee, ja, maar het moet. Ik ben er klaar mee, man. Ja. Shout-out naar Shandy, shout-out naar Eldrik. Dankjewel voor mijn producers die dit allemaal mogelijk maken. Shout-out naar jullie allemaal. En shout-out naar Falky, onze platform die ons, hoe noem je dat? Een platform geven. Toch? Om dit te kunnen doen uiteindelijk. Dit kan Sowieso dankbaar, thanks daarvoor. Ben je klaar door de shout-out? Ja, ik ben klaar, man. Ja, sorry, ja, boys. Maar ik ben klaar, man. Hey, emotions. Mag ik ook even tussendoor een shout-out gooien? Ja, doe maar. Shout-out naar Jurin Gari voor de shirt. Mag gezegd worden. Oh, you wanna play? Oh, yo! Jur! I'ma be mad! Je mag komen met echt... Je mag komen met echt... Nasbanko. Ja, ik heb geen vrienden. Ik heb niet echt vrienden daar. Ik heb niet... Kijk hoe cool hij blijft. Je maakt ook niet echt vrienden. Maar Hoezo niet? je bent goed, kijk. I'm just. Ja. Ik ben gewoon een beetje kritisch, gewoon. Hoort erbij, toch? Hoort erbij. I'm sorry to be real like that. But je hebt je shit op de grond gegooid, hè? Oh, ik ook. Maar Nasban, sorry. Enthousiasme net toch. Ja, Waar gaan we beginnen, man? Hoe was jouw dag? die dag? Ja, die dag, richting 2 uur. Hoe Bro. was de wat? Ja, want kijk, ik heb geen Facebook. Hoe gaat dat bij jou? Qua hoe leef je? Hoe sta je op? Voorspellingen? Ben je met mensen bezig? Van wat denk jij? Of is het gewoon van, hé, het waren oranje gewoon? Ik was fucking zenuwachtig, man, Ja? bro. Zeg, Ja, man. En het rare is, zeg maar, van... Ik zeg toch ook altijd, ik ben voor Nederlandse elftal, dit, dat, maar dit was een ander gevoel, man. Kan Het was je het omschrijven? eigenlijk niet, want ik snap niet waar het vandaan komt. Maar het was gewoon Het kwam, ineens... boom. Juist. En daarom zeg ik ook van, oké, ik ben kritisch, maar op de momenten dat ik moet steunen, steun ik. Support, Snap je? voel je, Dus voel je. dan laat ik even dat kritische laat ik gewoon achterwege. En dan ga ik gewoon wel echt, zeg maar, ervoor. En dit was de perfecte moment dat ik, zeg maar, bij mezelf dacht van, kijk, zie je, eigenlijk is er wel wat dieps daar, zeg maar. Snap je? Het zit er. Juist. En vooral wanneer ja, laat me gewoon netjes blijven. Wanneer de Nederlandse mensen zo naar doen over iets wat gewoon zo mooi is. Kan je een voorbeeld geven? Valentijn Driessen. Here we go. Boom. Ik wil niet schelden, maar gadverdamme zeg, wat een lelijk persoon is dat. Neem ons mee. Snap je? Want kijk, ik begrijp dat bepaalde mensen personages hebben voor media en voor Hij praat gewoon heel de waarheid. wat zei je? Hij zegt wel de waarheid. Volgens hem. Oké, kijk. De waarheid wil ik niet zeggen, maar heeft hij gelijk dat het niet de spelers zijn die... Oh nee, niet ja, nee. Heeft hij gelijk dat het niet de spelers zijn die oranje hebben gehaald? 100%. Het zijn niet die spelers. Maar
afgetakeld. Wat zijn die? Afgetakelde spelers, bro. Heb gewoon respect voor mensen, bro. Snap je? Je kan een personage hebben. Ik vind het niet erg. Want ik weet 100% zeker, als je een Valentijn tegenkomt in de Albertijn, dan is hij niet zo. Dan is het gewoon, hey, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Gewoon netjes. Hey, je bent Valentijn toch? Ja, super mooi, super netjes en super neutraal. Maar ik snap, zeg maar, als een social media persoon, ik ben ook wel best wel veel op social media. Ik snap dat bepaalde dingen kliks krijgen. Ik snap dat bepaalde dingen views genereren. Ik snap zulke dingen. Maar om door te draven in iets, om jezelf te verliezen in een personage, dan vind ik je gewoon op een gegeven moment weer een naar mens. En dan moeten we niet eens gaan kijken naar jou meer. Maar dan moeten we gaan kijken naar de platformen die jou, zeg maar, het platform geven om zo te zijn. Dus een Telegraaf, dus een VI. Zuivere koffie. Snap je wat ik bedoel? Dus Zuivere koffie. En het mooie is, om hieraan toe te voegen, je hebt mensen die over het algemeen altijd kritisch zijn, die zelfs nu een positieve vibe eraan hebben gegeven. als een Johan Derksen tegen een Johan Derksen. Als Johan Derksen tegen jou moet zeggen van Valentijn, je kan wel eens een keer in je leven gewoon positief zijn over iets. Die mannen hebben iets bereikt, weet je? Ja. Zelf hij, hè? Zelfs een Johan Derksen. Hij wil die assist geven op hem, zeg maar. Snap je van, bro, je toch, kom, doe gewoon eventjes mee met die mensen. Laat die mensen gewoon in hun ding. Snap je? Want oké, ik snap wat je bedoelt. Iedereen snapt wat je bedoelt. Ja, man. Maar je toch, je hoeft jezelf niet te verliezen in een personage. En dan wordt, als je jezelf verliest in een personage, dan word je een naar persoon. Snap je? En dan krijgt jouw personage een vieze randje. Snap je? Dan gaat het niet meer om de kliks. Dan gaat het niet meer om de views. Maar dan gaat het nu gewoon om jouw innerlijk. Want nu ga ik jou gewoon, zeg maar... Aanpakken. Nee, niet eens aanpakken, maar gewoon twijfelen aan jou gewoon als mens. Want dan denk ik van, oké, hoe diep kan je gaan in iets? Ja, maar weet je, Shandy zegt het ook net voordat we begonnen. Die man clasht met iedereen. Het is gewoon... Als je ook... En dat is de personage. Ja. Snap je wat ik bedoel? Maar je kan ook ergens gewoon, wat je zegt, mens zijn. Gewoon even normaal doen van, dit is... Bro, skip bro. Dit is gewoon... Als Johan Derksen het moment begrijpt, bro, echt waar. Er is geen beter voorbeeld dan dat. Als Johan Derksen het moment begrijpt, dan, ja. Je hoeft niet aan de boom te hangen om een eikel te zijn. Dat heb je altijd gezegd, man. Laten we daarbij houden. Dat heb je altijd gezegd. Quote. Nog een keer? Je hoeft niet aan een boom te hangen om een eikel te zijn. Bro, sinds 16 jaar zegt deze man. Bro, real shit. Welke trainer heeft dat jou gezegd, man, bro? Ik ga daar geen uitspraak over doen. Die blauwe, hoe dat? Die kader. Ja, die kader, die blauwe... Deze wil ik sowieso van je krijgen. Maar goed, ja, ik hoor je, man. Het is, ik denk ook dat de Antillaanse community hebben hem echt gekoud. Ik zie Ja, en ze zijn nog steeds bezig. En kijk, dat wil ik ook wel, zeg maar, even een tip meegeven. Wanneer mensen, zeg maar, zo negatief zijn, geef ze geen platform. Want juist door te gaan, zeg maar, reageren op bepaalde dingen, dan geef je ze een platform. Dus dan geef je ze die kliks. Want nu, omdat jij het bijvoorbeeld hebt gepost, gaat nu bijvoorbeeld iemand die eigenlijk helemaal geen VI kijkt of helemaal niet geïnteresseerd is in VI, ja. Die gaat nu, zeg maar, kijken wie is Valentijn Driessen. Dus dan geef je hem een grotere exposure, zeg maar. Krijg je een keer dan door. Snap je wat ik bedoel? Dus dat is dan wat ik ja, maar aan de andere kant begrijp ik ook, zeg maar, je weet toch, waar het vandaan komt. Want van, bro, fuck, je weet toch, het is niet nodig, bro. Je weet toch, het is echt niet nodig. Snap je wat ik bedoel? Ja. En je maatje Maarten Wijfels. Ja. Vertel. Oh, ja. Toch? Die praat over... Dat we een beetje moeten ophouden over dat... racisme, kleuren, dit, dat, blablabla, want het bestaat niet. Toen had ik een voorbeeld gegeven. Laatst weer een foto vanuit het vliegtuig. Waar geen Frenkie de Jong op staat, geen Mickey van der Ven, geen Schouten, geen Frenkie. Alleen de Blakka Boys. De comments... En dan gaan de comments mooi, zeg maar. Ja. Dus producer, alsjeblieft. Ja, alsjeblieft. Laat ze zien waar we over hebben. En dan wil ik dat Maarten dit nu, zeg maar, een platform geeft. Snap je? Daarover heeft gewoon. Ja, gewoon even, praat daarover. Ja. Snap je? Want als je niet begrijpt waar het racisme vandaan komt, het komt daar vandaan. Daar komt het vandaan. Dus dat wij denken dat heel veel dingen gelijk met discriminatie te maken hebben. We zien het. Ja. Snap je wat ik bedoel? Sinds social media kan je dingen zien. Ja. Snap je? Zie je mensen de ware aard. Zie je gewoon een oude oma
met de meest Nederlandse achternaam vanuit Friesland, zie je gewoon met haar profielfoto de naarste dingen zeggen. Bizar eigenlijk. Snap je wat ik bedoel? Ja, En zo vrij ook gewoon. Snap je? ik kan er niet bij, man. We hebben het aangekaart. Snap je dus? Shout-out naar Maarten met zijn mooie podcast. Maar Ik hoor je. Ja, tuurlijk. geef dit dan ook een platform, zeg maar. Ja. Want je kan niet ontkennen dat het niet zo is. Snap je? Ja, precies dat. Maar goed, weet je, we hebben nu al... laten we dat negatieve achter ons laten. Ja. Laten we in die andere vibe gaan. Kleinste eiland ter wereld Bizar, hè? Bizar, die op het WK Bizar, man. is. Oké, wat is jou het mooiste wat jou is bijgebleven van... Eigenlijk waar iedereen het over heeft, man. Gewoon de saamhorigheid. Ja. Dat mensen gewoon nu zien dat mensen nu voor het eerst hebben gezien dat Curaçao, gewoon heel Curaçao, zonder een carnaval, zonder een Tumba festival, zonder een CU, gewoon heel Curaçao, Ja. vanuit elke generatie gewoon samen kan zijn. Ja, mooi, man. Snap je? Dat is voor mij het mooiste. Ja, zeker. Zowel hier als daar, hè. Hier Snap je? En natuurlijk, hier weet je, ook, mooi hier om te zien ook. hoe iedereen hier dat heeft geregeld om bij elkaar te komen. En ik denk ook dat social media gewoon echt een mooie platform is voor iedereen Ja. om gewoon te uiten van hoe het is gelopen. Ja. Mooie emoties ook, tranen. Ja, Dat man. blijven die, wat voor betekenis het heeft voor de mensen. Ja, sprakeloos ook ergens, man. Denk je dat de spelers beseffen wat ze hebben gedaan, bro? Deels, denk ik, of misschien nog niet. Wat ook mooi is om te zien, ik denk dat, shout-out naar Valky nogmaals, dat die boys die nu terug zijn in Nederland, ze worden ontvangen bij hun club. Mooi om te zien. Mooi om te zien. Ja, super. Sambo dope. bij Sparta, Noslim bij Telstar. Ja, Die boys komen binnen alsof ze echt, weet je, ze worden op handen Ja, gedragen man. nu, weet je. Peter Bos, supersterke interview vandaag van ja, heel fantastisch. lauw. Fantastisch wat daar Ja, gebeurt. ja. Weet je, kom daar 2 keer per jaar. Het is een fantastisch eiland. Dat zijn mooie dingen, man. Dat zijn echt mooie. Van Persie ook even kort vandaag in Ja, zijn ja. persconferentie. Van ja, Curaçao, het was iets te laat voor hem. Nou, prima. Nou, hij heeft sowieso gekeken. Mooie dingen. En ja, dik advocaat. Shout naar Dikkie, man. Ja, ik zeg je eerlijk, man. Ik denk dat het ook, dat heeft de groep een extra boost gegeven. Ja. Ik weet niet of wij het mogen zeggen, maar Van Persie heeft het gezegd, toch? Ja, Van Persie heeft gezegd. Het was iets met zijn vrouw. Met zijn vrouw. Hopelijk dus- gaat ja, alles nu kijk. wat beter. Ja, we sowieso. hopen allemaal, zeg maar, dat iets beter gaat. En bro, Cura is Dik Advocaat super dankbaar. Ja, man. Want ja, een Louis van Gaal die zei, nee. Ja, heb ik gezien, ja. Ja, nee, je kan geen wereldkampioen worden. Er was nog iemand, even kijken, Fred Rutte. Dat is ook benaderd. Ja, Die ging met zijn vrouw overleggen. Vrouwtje zegt nee. oké. Die is weer, Dan weten we wie de broek aantuigt. weer aan de ketting. Hier blijven jij. Ja. Maar ja, Dik Advocaat, man. Ja, dit is echt uniek, man. Ja, Oudste trainer op een WK. maar Dik is dat wel bekend voor zulke dingen, toch? Ja, man. Altijd met die landen die eigenlijk Ja, en hij heeft, niet zo bekend zijn. en hij heeft al 10 jaar geleden gezegd dat hij zijn laatste klus zou gaan doen. Die man stopt niet, Het bro. opent steeds weer. Bijna 8 donnies, hè? Nieuwe. Bijna 8 donnies. Gaat gewoon door. Lekker, man. Ja. Ik zag ook een bal hoog houden met de boys. Heb je dat Ja, filmpje toen gezien? had je zo. Hey, wat? Gewoon wat. Gewoon een tik, hier passen weer. Nonsja. Lekker, man. Dan valt weer in. De wedstrijd. Oh, ja. Oké, kijk, moeten we... Gewoon kort. Ja? Niet, Doen we het toch eventjes? Want ja, daar zijn we wel een beetje voor bekend. Ja. Oké, cool. Oké, Wat, we gaan het... niet hoogstaand. Laten we daar ook gelijk duidelijk in zijn. Niet Nee. hoogstaand. Maar de spanning vooral. Oké, ja. De werklust. De Ja. passie. Positief. Positief. Saamhorigheid wat je had over het publiek van Cura. Maar ook in het veld met elkaar. 100% Dat was mooi om te positief. zien. Het veld. Dat is abnormaal. Abnormaal. Ik begrijp niet dat een FIFA-kwalificatiewedstrijd Kan hem. Ja, ik weet niet. dat kan toelaten. Wat ook vaak gebeurt, tenminste ik denk niet dat Jamaica dat zou doen, maar bijvoorbeeld, ik noem maar wat, hè, als Barcelona of zo. Ik geloof het wel. Bij een wedstrijd moet spelen bij Getafe, dat ze expres niet sproeien. Ik geloof het wel. Expres niet maaien. Ik denk het wel. Denk je? Ik denk het 100% Dat ze weten wel. dat Dat ze dat Curaçao- expres hebben gedaan. Dat Curaçao kan voetballen over Want de grond. kijk, oké, cool. We kunnen gaan zeggen van nee, ze hebben dat niet expres gedaan. Maar
Wat was hun spel tactisch? Van Jamaica. Ja. Niet gezien? Ik heb dat niet gezien. Wat heb je gezien het meest bij hun? Wat ik gevaarlijk vond van hun, de ingooi. De ingooi, corners, spellenvattingen. Daar werden ze gevaarlijk uit. Niet een uitgespeelde kans of zo. Nee, maar oké, wat heb jij gezien, zeg maar, van achteruit naar voren? Hoe deden ze dat? Lange bal. Dus als je dat vanaf minuut 1 al doet... Ik denk dat de mensen in het stadion sowieso last hebben gekregen van hun nek. Ja, ik denk een beetje tennis-effect als je in Ahoy zit. Van, weet je? Maar kijk, misschien heeft Jamaica ook zoiets van, luister, we gaan gewoon niet ballen. We gaan gewoon op opportunisme. We gaan gewoon tweede ballen proberen te Ja, pakken. maar dan is jouw veld toch perfect? Als dat jouw instelling is, dan is jouw veld perfect. Heb je die trainingsruimte gezien wat Curaçao had gekregen? Wat is dat voor kippenhok? Ja, man. Wat is dat voor kippenhok? En dan heb je mensen op TikTok die zeggen van... Ja, wij zijn Jamaica. Wij zijn eigenlijk de grootste ploeg van de pool. Wij hebben Adidas sponsor. Wij hebben naam op onze rug. Wij hebben dit, wij hebben zus. En dan geven ze zo'n kippenhok aan je tegenstander. Welke faciliteiten heb je dan? Is bewust gedaan? Bro, is bewust, man. Is hetzelfde wat... In het hotel gebeurt. Nog een keer? Wat in het hotel. Bij het hotel ook. Hotel, ook met het eten. Eten. Je hebt elke dag gewoon eten. Dit heb ik vernomen, hè jongens. Je hebt elke dag gewoon eten gekregen. Standaard. Standaard eten. Laatste dag is er geen ei. Ineens. Nee, no spang. Er zijn geen winkels open die dag daarvoor. Er zijn er geen winkels. Kippen hebben geen eieren gelegd. Niks bestaat meer, zeg maar. Manipulatie, man. Snap je? Dan heb je geen ei. Tosti-apparaat doet het niet. Kijk maar wat je doet. Dus je mag niet eten voor die game. Yum waterkoker. Kruiden. Broer, je bent altijd safe. Maar ik hoor je. Wat? Broer, FIFA... Ja, Bro! Dat is dan wat ik bedoel met... Sommige mensen waren bang hè, voor dat. Hè. Een scheidsrechter ook die van Jamaica gaat... Moet ik eerlijk zeggen, goede scheidsrechter. ja. Ja, nee, Eerlijk klopt, is ja. Hij eerlijk, was goede top. scheidsrechter. Liet zich niet gek maken. Liet zich niet gek maken. 100% Ondanks alle emotie bleef hij gewoon... goede scheidsrechter. Je had geen betere scheidsrechter kunnen krijgen. Dat was eigenlijk de beste scheidsrechter die ik heb gezien van alle wedstrijden eigenlijk. Maar ik wil je shout-out geven. Want als er geen VAR was... Ja. Als wij kabel waren, waren we de lul. Als wij kabel waren... Misschien had Rome die penalty gepakt. Hij zei dat hij hem 100% zou pakken. Dus bro, ik ga hem... Bro, Ron, Eloy, Bomboita. als jij dat zegt, Mino Massimo, ik ben met jou. Ja. Nu mag hij zeggen wat de hel hij wil. Ik ben benieuwd waar die VAR zat in Jamaica, maar hij was er. We hebben het net al gehad over kippen ook, hè? Waar zou die VAR hebben gezeten, broer? Ik denk een oude wc of zo. Door gewoon net in die gang of zo. Dat. Ja, nee, maar goed. Even terugkomend op de wedstrijd weer. Die ingooien en zo van die mannen waren Hey, wel... Pinok! Waren echt serieus, hè? Pinok! Dat was een corner, Kijk, bro. bij de- Elke ingooi was een corner. Wat is dat, bro? Ja, het was, dus de spanning was om te snijden, man. En Pauw. zeg eerlijk, die paal en lat zijn Pauw. gemaakt door Cura, volgens mij. Lat! Pa! Oké, tactisch. Tactisch. Toch eventjes. Oké, niet helemaal tactisch. Jouw kijk. Slimmigheden die ik denk dat we moeten meenemen naar het WK. 0-0. Koester hem. Je bent door. Koester hem. Zijkant. We hebben de bal. Ja. Veroverd. Je staat aan de zijkant van het veld. Langs de lijn. Ja. Paulina maakt een loopactie naar de goal. Voor jou was er niemand. Niet niemand, er was één iemand, maar op snelheid van een Juninho Bacuna, op die snelheid, op zijn fysiek. Jij kan de hoek ingaan. Ze waren te gretig om die goal te maken. Ik begrijp waar je naartoe gaat. Van, maak de wedstrijd gewoon dood. Maak de game bij 85e minuut of zo, man. Was in de laatste 10 minuten, broski. Maak de game maar dit. Je zegt net, je hebt die game al rustig gekeken. Klopt dit? Niet helemaal. Bro, niemand heeft die game al rustig gekeken. Nee, maar kijk, zo kijk ik Bali, man, bro. Ja, ik hoor je. Zo kijk ik Bali. Vooral- Daarom kijk, shout-out voor de mensen die Thalia hebben gefixt. Ja man, dat Want was ik vond het super mooi om te zien. beelden. Super mooi om te zien, maar ik kan niet, zeg maar, dat doen, zeg maar, in zoveel mensen. Daarom ga ik ook bijna nooit naar een stadion. Ik krijg error. Is te veel. Ik begreep ook achteraf, ik heb wat mensen gesproken die zijn geweest, dat
Er werd geschreeuwd bij momenten waardoor er eigenlijk helemaal niet geschreeuwd hoeft te worden. Dus die mensen hebben een andere emotie of herkennen bijvoorbeeld een bal die diep wordt gegeven, wordt dan geschreeuwd als een goal. Terwijl... Een echte voetballer zal gewoon timeren van oké, wacht, wat gaan we nu doen? Zeg maar. Snap je wat ik bedoel? Snap je wat ik bedoel? Dus ik zou me daar al irriteren. En zeg ik begreep maar. zelfs bij die penalty moment dat er zoveel werd geschreeuwd dat op een gegeven moment heel veel mensen niet konden zien uiteindelijk wat de oorzaak was, omdat er alleen maar geschreeuwd werd. Want niet iedereen begreep van penalty wel, penalty niet. Ik snap dat er daarin misschien wat frictie ontstaat. Maar als je op dat moment in die emoties Ik kan zit het met- niet. Ik kan het niet. Ik word helemaal para op mensen. De- Daarom, shout-out. Ik vond het wel super mooi. Ja. De beelden erna zijn ook super mooi. Ja, de saamhorigheid, wat dat je gaat nu net de zei. wereld over. Ja, ja. CONCACAF heeft het zelf gedeeld. ja, zeg maar vanuit Italië. Dus de initiatief voor degene die het heeft genomen. Ja. Super veel shout-out. Maar ik zou dat niet kunnen. Ik zou dat niet kunnen. In zoveel mensen, zeg maar. Ja man, het was sold out binnen no time. Hé broer, ik hoorde 10 minuten of zo. Ja man, sold 10 out. minuten. Ja man, 10 minuten. Nou, de tweede locatie was First. ook. Naast Coconut. Ook sold out. Ja, lekker, Super, man. dus kijk, Lekker, man. Mooie dingen man. bro, gewoon dat iedereen samen was. Curaçao was eindelijk gewoon samen op Curaçao en in Nederland. En dat is gewoon super, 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 super mooi. Maar terugkomend op wat je zei, waar ze van moeten leren. Dus als je bijvoorbeeld een 0-0 over de streep kan trekken. Op het WK, bro. Misschien, want kijk, je krijgt er zijn vier pools, toch? Er zijn 4 pools waar ze vanuit gaan loten. Wat ik heb gezien, één van de landen die je eigenlijk helemaal niet wil tegenkomen. Eén van de landen iets Pot minder. één, ja. Pot 2 is iets minder dan de landen die je niet wil tegenkomen, maar deze wil je ook niet tegenkomen. Ja, ja. Pot 3 is Nou, de landen waarvan je denkt van oké, er is een kans. Er is weet je een toch? kans. En pot 4 is Curaçao zelf. Ja, ja, Dus de kleinere landen. ja. Dus bijvoorbeeld, je staat een 0-0, want het kan nu echt. Je kan met Nederland in de pool komen. Ja, Je staat een 0-0 tegen Nederland. Die kleine slimmigheden. ja man. Je weet toch? Ik probeer in te denken van, waarom forceren ze zo die goal tegen Jamaica en waarom zou je dat dan niet doen tegen Nederland op een WK? Ja, maar, nee, maar nu ik denk niet dat ze die slimmigheden, zeg maar. Of niet eens slimmigheden, want misschien weten ze dat wel. Ja, Snap je wat ik bedoel? Ja. Ze weten dat wel. Maar ik denk dan dat op dat moment die emotie zo groot is dat je dan Enthousiasme van, toch. we moeten je weet scoren, toch, we kunnen scoren. Bro, het hoeft niet. Heb je haast. Snap je wat ik bedoel? Ik denk dat hij die oude aflevering die pissie kan. Dus snap je? Heb je haast. Je hebt die haast niet meer, man. Echt niet. Die laatste 10 minuten. 0-0. Wij zijn door, broski. Hou die fucking bal. Ik denk als je op de WK een punt kan pakken, is het gewoon een overwinning. Bro, wat? Is een monnetje, hè? Ja. Is een monnetje. Ik begreep dat ze nu ook wat in de laadje hebben gekregen. En laten we het daarover hebben. Produce, ze krijgen nu wat binnen, hè? Ja, Ja. Hoeveel? 7, dat begint met 7. 7,8 M. Waar moeten ze dat aan besteden, Miro? Kijk eens zo. Wacht even, nee, maar, want die Adidas nu wat ze nu hebben, kan wel een A-merk worden dan, zeg maar. Bro, Ze hebben nu C-merk van Adidas, dat moet naar de A, zeg maar. maar ook wat... Of je hebt zoiets van, kom, we gaan naar Nike. Nee, wacht, timer. Ook wat ik niet denk dat heel veel mensen begrijpen. We hebben geen contract volgens mij met Adidas, hè? Het is voetbalshop. Oké. Snap je? Oké. Het is voetbalshop. Daarom is alles ook helemaal uitverkocht. Want volgens mij, als je nu op de officiële site gaat van Adidas, Zie je niks. zie je niet zeg maar datgene wat wij willen allemaal. Snap je wat ik bedoel? Daarom ben ik benieuwd, Toch? richting het WK hoe dat gaat. Nee, kijk, nu gaan we iets Yusu krijgen. Nu gaan we iets Yusu krijgen. Snap je wat ik bedoel? zou wel moeten Nu doen. gaan we wel iets serieus Ik denk krijgen. elke land die naar WK gaat moet gewoon een hele mooie shirt hebben. Snap Een je? kledingmerk. Snap je? Dus, ik weet, kijk, ze moeten wel even een A-merk doen. Ja, want dit was nu een D, C. Ja, want ik heb nu wel een Kelme shirt aan. Ik had een discussie met iemand op het FB over Kelme. Weet je? Vind je deze Adidas als ze nu hebben gedragen beter dan Kelme? Wat ik Ja. nu aan heb? Die Adidas vind je Ja. beter? Gewoon, nee, het is misschien niet beter. Maar ja. Adidas. Het is Adidas. Het is wat, je weet toch, het is gewoon groter, bro. Ja. Snap je? Het is gewoon groter. En Kelme zou het ook kunnen, maar Kelme moet me dan bellen. Want dan moeten we gewoon even aan de tafel zitten. Maar snap je? Want er is iets wat Kelme niet doet en wat Adidas, Nike, Puma allemaal wel doen. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja.
Nou, wat je zegt, ik ben benieuwd wat voetbalshop, hoe ze dat gaan oppakken, man. Want het is niet Ja, maar weten we zeg maar dat het echt ook voor het WK is dat ze een voetbalshop hebben? Ze hebben getekend voor 4 jaar. Voor 4 jaar met voetbalshop. 1,5 jaar. Met voetbalshop. Oké. Misschien moeten we vragen of voetbalshop jou kan bellen. Maar er komen sowieso andere designs. Of die nieuwe shirt moet via voetbalshop geregeld worden. Ja, maar dat... Met Adidas, snap je? Ja. Voetbalshop zit erbij. Nou, ik hoop gewoon dat ze wat lauws doen, man. Ja, weet Doe je. gewoon wat lauws. Doe gewoon wat lauws. Ook waar ik wel Kelme respect voor moet geven. Die shirt van Kelme had wel symbolisch heel veel dingen zeg maar, van Curaçao. Had Wat je eigenlijk, ja. het volkslied. Ja, Dit, ja, dat, ja. dit was gewoon blauw en wit. Kijk daar. Heb je dat? Ja, lekker man. Dit is die officiële shirt, hè? Ja, daarom, ja. Ja, Nushman, chill. Nee, maar kijk, symbolisch is dit een veel lauwere shirt. Ja. Dus als Ik denk, voetbalshop of Adidas, ik denk daarin dan dat ze progressie kunnen boeken. 100.000%. Het moet wel zeg maar Curaçao representen. Snap je wat ik bedoel? Wat het ook is. Dit was volgens mij last minute. Dit zag eruit als last minute. Maar waarom kan Kelme namen leveren op shirts en voetbalshop Adidas niet? Ik denk gewoon dat was een last minute hoor. Even, oké. Gewoon last minute. Of misschien was Laatste- dit een soort van voorproefje van het echte werk komt nog. Juist. Dus nu kunnen we worden we gewoon verrast. rustig. Nu kunnen we rustig timeren. Ik denk dat voetbalshop het ook nu wel weet. Denk ik. Ze zijn erachter gekomen, Snap je? de Blue Wave. Krijg je een grotere podium meer, hè? Of ja, Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus bro, het is dat is wel het moment om Dit het goed te ja. presenteren. 100.000%. Die was 100.000%. Ja. Dus nu, het moet Curaçao representen. Het moet niet alleen blauw en wit zijn. Want het leek op die witte leek op het Duitsland shirt. Ja, maar Dus het chance. moet niet blauw en wit zijn. Het moet gewoon, dat blauwe moet features hebben van Curaçao. Ja. Het moet Curaçao gewoon representen. precies. Ik zag een paar lauwe dingen op TikTok van jonge ontwerpers. Zag ik wel wat leuke dingen. Of Leuke ideeën. kunnen ze dat misschien bij elkaar Snap je? Dus, Bundelen, bro, je weet bundelen, toch? bundelen. Laat iemand zeg maar, van Curaçao ook, maar ook die het ook wel verdient, zeg maar. Ik kan wel een merk noemen, toch? Ja, Ja, dus een YDK. Een YDK, je weet maar toch? die gaan gewoon die... Kijk, sorry, maar bij Ajax... Mhm. Hebben toch... Ajax Nee. draagt gewoon de replay. Juist. En AZ had voor. Ja, klopt, ja. Snap je wat ik zijn bedoel? mooie dingen, ja. Snap je? Bijvoorbeeld, Snap je? YDK, dat is echt iets van Cura. Dus misschien kan het niet 100% alleen van YDK zijn, maar een misschien- samenwerking met YDK zal gewoon tranga zijn. inloopshirt, shirts, Iets, bro, shirts voor iets, in het, iets. iets voor in het hotel. Gewoon, Een koko te sakakara. gewoon Zeggen, hey, mensen... die wil ik ook hebben. Juist, gewoon mensen die gewoon hard... Gewoon een Curaçaoenaar die ook hard heeft gewerkt, gewoon voor zijn merk. Snap je wat ik bedoel? En het heeft gewoon nu een platform, want het is gewoon... Maar ik Een, heb gewoon die shirt wat ze aan hadden. ja? Met die... Die witte, ja, die was gruwelijk, man. Gruwelijk, man. Die, Met die WK 26. Ja, man. Super dope. Dope. Super dope. Maar die kunnen ze niet verkopen, want die logo is niet van hun. Dus ja. Super dope. Dus voor op de shirt, bundelen, ja. voor op de Ja, shirt een ja, samenwerking. Ja, Een bundelen. samenwerking zou super dope zijn. Bundelen. Snap je? Zou super dope zijn. Even wat anders. Jij zei in de vorige aflevering, je centrale duo staat. Ja. Hoe sta je er nu in? Als ik gewoon eerlijk moet zijn, het staat nog steeds. Ja? Het staat nog steeds. En wat nu hetgeen is, nu heb ik een luxe probleem. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja. Want ik kan het nogmaals zeggen, in het begin was ik helemaal niet tevreden over Obispo. En de eerste gimma had hij mij eigenlijk laten zien waarom ik niet tevreden was over hem. Je hebt het aangekaart. Maar de tweede gimma heb ik een Obispo gezien waar ik respect voor heb. De derde gimma heb ik een Obispo gezien waar ik respect voor heb. En deze laatste gimma heb ik een Obispo gezien waar ik heel veel respect voor heb. Snap je? En nu is Obispo zichzelf ook zeg maar aan het shoppen buiten. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja. Want het is gewoon, Ja. het is nu een international die WK gaat spelen. Het is een international die bij PSV speelt. Dus het is nu een international die heel interessant is Ja. voor andere teams. Ja, ja, Snap je? Want bij PSV, je krijgt niet je kansen, broski. Snap je wat ik bedoel? En als je dit spel levert, dan kunnen nu andere clubs kijken van, oké, kijk,
bij mij kan Obispo gewoon een Van basisspeler zijn. vaste waarde zijn. Snap je? Ja. Dus, en nu voor het luxe probleem, dat daarnaast... eerst dacht ik dat niemand nooit meer een kans zou krijgen omdat Bazoers daar speelde. Jammer genoeg ziek. Dat is wel echt een luxe. Inderdaad. Jammer genoeg ziek geworden eerst. Daarna geblesseerd. Ja. Gary stapte in. Fantastische eerste 2 wedstrijden. Die gelijk zeg maar initiatief nam. Ja. Gary nu jammer genoeg ziek. Snap je? Gary tegen Bermuda jammer genoeg ziek. Ja. Van Eyma die erin stapt. En bro, eerlijk is eerlijk. Ja bro, wat moet ik zeggen? Snap je wat ik bedoel? Staat gelijk zijn mannetje. En dan kan ik begrijpen voor iemand die dan zeg maar de laatste wedstrijd gaat spelen. Je gaat niet weer veranderen. Snap je wat ik bedoel? Je gaat niet weer veranderen. Het mooie is, Bermuda natuurlijk win je 7-0. We zeggen shout-out naar jou. Enge guy ben ik hè? Zeg het even. Enge guy ben ik hè? Mensen, ja, zeg het even. 6e minuut penalty. Ja. Hun scoren. Ja. Ik zeg, ai, nu wil ik 0-7 zien. 0-7. Einde van de game. 0-7. Ben je naar Casino gaat die nog? Nee man. Dan was je sowieso naar Jamaica, bro. Bro, Jamaica, ik had een ticket voor Amerika, alles had ik al WK gedekt. was je nu al Beyoncé? Bro, ja, wat? Ik hoor je. Maar Mensen gingen mij gingen het delen en vragen van, je toch, welke nummer komt uit, zeg maar. Oh shit, zulke dingen mag je niet zeggen toch, want het is niet officieel toch? kan je me helpen met de Toto-lijstje? Die Wiggy noemer en zo, je toch, die dingen. Mano Spang. Maar hier mag eens uit. Mensen gingen je advies vragen voor Toto en zo. Familieleden beginnen tegen mij te zeggen dat ik kaart aan het lezen ben. Ik geloof in God hè. Kom niet met die rare dingen op mij hè. Ja, 0-7, ja, mooi. Snap je? Maar ik denk om terug te komen waar we net over hadden. Je ziet dan Van Eyma en Obispo tegen Bermuda, denk je 7-0. Ja, iedereen kan dan daar wel spelen. Maar tegen Jamaica stonden ze er ook gewoon. Ja. Al moet ik zeggen, die spits van Jamaica was geen slechte spits. Ja, groot. Ja, maar wat heeft hij gedaan? Nee, niet doen. Bro, het was gewoon een vervelende spitter. Eerlijk, sleuren. Maar Cura was daar gewoon goed daarop ingespeeld. Van wij gaan niet mee. Niet in eens het Cura, maar centrale duo. Gewoon Cura, gewoon die centrale duo. Ja, maar licht hun gewoon uit. Hun twee hebben gewoon het goed gedaan tegen die irritante spits. Ze hebben hem geneutraliseerd. Ja. Hun hebben het gewoon super goed gedaan. Snap je wat ik bedoel? En als Cura op een normaal veld had gespeeld, bro. Ja, gewoon kunstgras. 100.000% hadden ze 4 keer gescoord. 100.000%. En ze hebben de kans nu al gehad op het veld. Hè? Snap je? En niet eens zeg maar op een model van oké, dat we beter zouden zijn in de eindfase. Maar gewoon in het begin wilde Cura gewoon alsnog ballie. Ja, je zag het. Op een gegeven moment kwamen de ruimtes, Bro, bal in de as. we moeten iemand een shout-out geven. Shout-out Gooi hem. naar Livano, man. Gatsideri. Super goed. Super goed. Is gewoon, Zonder bal. Kan je de keyplayer noemen nu? Ja, dat moet eigenlijk wel. Want zonder bal is hij ook gewoon echt van belang, Nee, maar kijk. Dit keer. Deze laatste game. Nee, real shit. Deze laatste game. Zonder bal. De druk. De hongerigheid. De felheid. Fitheid. En ook gewoon het simpel spelen. Ja. Het simpel spelen, zeg maar. geen Gewoon pakken. En momenten wat ik lauw vond. In het begin wilden ze gewoon voetballen. Ja. Dat je gewoon zag dat hij in die vrije ruimte ging lopen. Snap je? Aanspeelbaar, open drijven. Scannen. Oh my. Ja. Kijk, zie je, dan pak je mee. Dan ben je aan het voetballen, Miro Massima. Snap je wat ik Op bedoel? zo'n veld, hè? Gewoon doen. Op zo'n veld. Bam, bam, bam. Snap je? Ja. En dan was er zeg maar, er was 1 breedte paas die naar Hansen werd gespeeld. En die kwam niet aan. En na dat zag ik dat ze dachten van, weet je, timer even met die balie. En gewoon, ja, goed gekozen. Goeie keuze. Los van die shout-out die jij gooit naar dinges, Livano, shout-out naar Locadia, man. Waarom zeggen mensen dat hij slecht heeft gespeeld? Zeggen Bro, ze- heel veel mensen zijn niet tevreden over hem. Kijk alleen als het Bro, die man was van toegevoegde waarde van zonder hier bal, tot en met... met bal. Die man was aan het sleuren, hij hield ze bezig, hij hield de bal vast. Hij was de rustpunt waardoor we konden verder voetballen. Nou, natuurlijk ging het niet altijd even goed, maar hij stond er wel. Arbeid verrichten zonder bal. Die man was bezig, daarom zei ik ook net, voordat we begonnen met filmen. Ik snap jou ook. Je zag op een gegeven moment, natuurlijk hij heeft geen club, hij doet zijn best om fit te blijven, maar je zag op een gegeven moment
batterij was gewoon empty. Nee, broer, kijk, ik wil het dit keer gewoon niet zeggen. Maar kijk, Snap je maar wat ik bedoel? ook met een empty batterij was die alsnog van toegevoegde waarde. Maar je zag gewoon van, 100%. oké, weet je, want dan ga je discussie krijgen van wie zet je er dan in, weet je. Paulina is dan niet dezelfde kwaliteit, het is een ander soort spits. Dan zou ik denk ik bij voorkeur een middenveld versterkt hebben of achterin versterkt hebben. En dan moet je met 2 snelle buitenspelers aan de binnenkant spelen of juist vanaf de buitenkant. Ja, maar denk je dan dat die bal, zeg maar... Want kijk, Dan heb je, dan heb je niet iemand die rustpunt, die heb je niet meer. snap je wat ik bedoel? Want ik ben altijd verdediger geweest. En bro, het is super irritant als die bal naar voren gaat en het komt gelijk weer terug. Ja, maar Snap je wat ik bedoel? hoe zou je het aangepakt hebben als Locadia gewoon nu zou zeggen, ik moet eruit, 80ste minuut? Ik zou het gewoon doen hoe ze het hebben gedaan, hier, man. Echt waar. Want kijk, tegen Bermuda, daar kunnen we eventjes over Paulina hebben. Tegen Bermuda zag ik niet kijk, oké, kijk, ik hoef Paulina niet af te branden. Paulina is gewoon een goede jonge spits, die nog veel te leren heeft. Het lauwste wat ik van hem zag, dus de lauwste kwaliteiten die ik van hem zag, hij staat wel als spits heel vaak op de juiste plek. Hij heeft de juiste loopacties die naar de eerste paal rennen, ruimte maken voor achter jou. Hij heeft de juiste loopacties. Dus het is een jonge spits die goed in de bloei is. 2 keer Snap je? gescoord tegen Bermuda? 2 keer Penalty, gescoord. kalm Penalty, gebleven. heel goed genomen. Dus, no span. Doe maar even als die als jongboy, ik gun jou nu. Ja. Snap je wat ik bedoel? Cool, ik geef jou de ruimte om te groeien. Snap je wat ik bedoel? Is niet dezelfde kwaliteit als Locadia. Ja. Ook al is Locadia niet fit. Nu, de wedstrijd tegen Jamaica. Castaneer is geblesseerd. Hamstring. Dat zou echt de ideale stand-in zijn. Snap man. je? Ja, man. Want kijk, als Castaneer niet geblesseerd is, bro. Stamina. Je hebt stamina nodig. Als Castaneer niet geblesseerd is, hoeft de Locadia alleen maar 1 helft te spelen, bro. Ja, dat je Misschien zou Locadia helemaal niet spelen, want Castaneer zou gewoon normaal beginnen. Of Want, gewoon de laatste 20 minuten of iets. Weet je? Snap je wat ik bedoel? Even wat je zegt, bal vasthouden. snap je wat ik bedoel? Gewoon alleen om het spel van Castaneer dan te verleggen. Ja. Snap je wat ik bedoel? Eén ding waar ik Locadia wel, waar ik gewoon kritisch moet zijn op Locadia. Die 2 kansen, Locadia met wedstrijdritme, scoort hij. Allebei. Mooie aanval. Allebei, die ene dat Juninho, die bal Ja, fantastisch teruglegt. ja. Een fitte Locadia Prikt hem. en het hoefde niet eens hard. Je zag het volgens mij ook aan zijn reactie. Snap je wat ik bedoel? Van, Een Locadia met jouw kwaliteiten, die moet gewoon op zijn minst in een hoek. Ik ga niet zeggen hij moet zitten. zou ik Castaneren maken? Ik heb die rust ook niet. In het afwerken heb ik niet heel vaak die rust gezien bij Castaneer. Snap je wat ik bedoel? Maar bijvoorbeeld, zo'n bal wil ik niet op de keeper hebben, bro. Snap je? Ik heb hem liever naast. Schiet hem naast. Snap je? Met overtuiging. Ja. Snap je? Schiet hem gewoon naast. Schiet hem gewoon naast, zeg maar. Maar gewoon op de keeper doet pijn. En die keeper reageerde ook van, dat is man. Snap je wat ik bedoel? En dan die tweede, dat die van de zijkant komt, ook op de keeper. Ja man. Je zag aan zijn reactie gewoon van, hè? Snap je wat ik Hoe bedoel? dan? Ja. Snap je wat ik bedoel? En dan denk ik van, je toch, dan moet ik gewoon kritisch zijn. Want het is iemand die ik heel veel gun, door zijn kwaliteiten. Maar ja bro, je toch, omdat ik je zo hoog heb zitten, bro, die twee moeten in een hoek. Ergens, broski. Ergens in een hoek. Schiet ze naast. Ja. Maar je intentie moet anders zijn. Misschien was zijn intentie ook wel anders, maar is jammer gewoon, zeg maar, dat hij dan die wedstrijdritme mist. Ja. En dan heeft Dick Advocaat gewoon gelijk. Eens. Snap je? Ja, doordat Castaneer geblesseerd raakte. Locadia heeft het ook mooi verwoord op zijn social media. Van, je weet toch, ik was thuis en ik was die game aan het kijken en kreeg ik het telefoontje van de teammanager. Van, je moet de vliegtuig in, man. Fatou. Ja, Jullie maken grap. wat is dit? Ja. Ja, daar ben je dan, man. Dan zit je gelijk in een... Dat is ook wel een mooie. Want je hebt WK gehaald en je zou eigenlijk niet opgeroepen worden. Zo zie je hoe snel kan gaan in het voetbal. Ja. Bizar, man. Ga Een naar WK. vraag. Ga naar WK, man, broer. Bank zitten, naar de basis. Van letterlijk bank zitten. Dus je weet toch, van letterlijk voor de buis naar basis in de belangrijkste wedstrijd van Cura ever. Op de bank. Lloyd Banks. Carlton Banks. Banks. Dat is wel. Jamie Floyd Hasselbank. Op de... Zie je dan?
Was een Suriname. Wou je nog wat... Ja, nee, we kunnen eventjes overschakelen. We gaan sowieso wel terugschakelen naar Kura. Maar we kunnen even... Ik, sowieso, shout-out naar Su. Super overtuigende overwinning op El Salvador. Ja. Dat kwam door die VIP-tafels, hè? Bro, real shit. Maar- Bro, zag je die VIP-tafels, bro? Maar moeder natuur heeft niet zijn werk gedaan. Nee, wacht, timer. Zag je die VIP-tafels? Dat was Yusuf, man. Hé, wat? is Met zo. kussens, alles, bro. Wat praat u? achter dit doel. Maakt niet uit, bro. VIP. VIP, waar? Ronde tafels in een stadion. Ik heb nog nooit van mijn leven gezien, man. Nog nooit. Maar, hè? VIP, shout naar die VIP-tafels, man. Super overwinning. Ja. En kijk, Guatemala heeft hun laatste kans vergooid tegen Panama. Ja. Je zei het net. Super mooi, man. Dus Guatemala had al zoiets van, we gaan niet op deze manier de kwalificatie afsluiten. We gaan het publiek... Want had Guatemala nog wat te... Nee, ze hadden geen kans meer. Geen kans voor niks. Die wedstrijd tegen Panama was hun laatste strohalm, zeg maar. Jesus. Die verliezen ze. Wat was het? 3-2 of zo? Productie, ja, 3-2. Dus ze waren echt van slag. Maar ik had ergens iets gelezen dat ze hadden van Suriname komt naar Guatemala. We gaan het publiek geven waar ze recht op hebben. Ja. Mes tussen de tanden, pa. Ik zei je net, die boys waren misschien, het gehele team is 1,60 meter. Kasten, klein, breed. Kuiten van hier tot stabiele kuiten. Dirk. Die mannen waren gretig, man. Ik keek Cura, maar ik keek ook Su op mijn telefoon. Guatemala was echt goed. Ja, niet goed, maar gretig. Was Guatemala goed of Suriname slecht? Want ik zeg je eerlijk, want kijk, ik heb niet kunnen kijken. Suriname was niet best. Suriname was niet best. Heel veel Surinamers waren echt ontevreden, man. Kritisch, ja. Verdiend? Ja. Verdiend dat ze echt... Ja, Ja, toch? ja, Dus dat was niet... ze waren niet daar. Ze waren niet daar. Ja, maar waar ligt dat aan, denk je dan? Want bro, dit is de belangrijkste game. Stanley Menzo zei het mooi in de persconferentie van... wij zijn gewend om mooi voetbal te spelen. Wij zijn niet van het fysieke. Cura tegen Trinidad. Guatemala was van, wij zijn niet thuis, laatste gimma. Dit gaat hier niet gebeuren, man. Shit. Laat het dan net de laatste game zijn. En die 3-1, eigen goal, dat heeft Suriname ook geholpen. Ja, die ene goal, hè? Die ene Want goal. anders zou je ook geen tweede staan. Maar wat je zei ook, weet je, shout-out aan Su, we gaan ze echt supporten in Nee, in maart. Want weet je wat het is? Het is niet makkelijk, man. Ze hebben Bolivia. Je hebt geluk dat je niet daar speelt in Bolivia. Want Anders zou je geen lucht krijgen. je zou ijs inademen. ja, wat persconferentie. Want kijk, als Argentinië, Brazilië en zo punten verspelen in Bolivia. Ja, nee, niet daar. Maar liever staat zevende. Ja, en dus, ja. Echt. Staan zeven. Broer, maar ze hebben volgens mij alleen 2 games gewonnen of zo, toch? Bolivia. Ja. Ze hebben thuis heel veel gimma's gewonnen. Ja? Ja, thuis zijn ze gewoon echt sterk. Uit zijn ze te kwetsbaar. Dus je Maar maakt- nu in Mexico maart. Bro, ja. alsnog is het wel een vervelende ploeg. Maar Su moet het wel kunnen hebben. Maar ja, dan komt Irak. Is Irak zo... Kijk, oké. Ik heb wedstrijden van Irak gezien. Op de ranking is Irak de best. Irak is de beste op de ranking. Ja, maar ranking kan je niet. Ja. Bro, I do not care about that. Irak heeft goede voetballers. Ik ken die boys niet bij naam, maar het zijn Hoe goed zijn ze dan? de typische... In Bolivia van Brazilië gewonnen. Ja, Brazilië de- en Argentinië ook. Dan hebben ook die type Brazilië spelers... gewonnen. Ze hebben ook type spelers als Hadji Moussa en zo. Dat soort boys hebben hun. Middenveld en zo. Irritant. Maar handige jongens, ja. Ze hebben gewonnen van Indonesië. Dat was die game waar we het over hadden. Het was niet hoogstaand, maar je zag wel Ze individuele hebben 1-0 boys. gewonnen van Indonesië. Bro. Ja, maar Indonesië, ja oké. Maar ze hebben wel En individuele Indonesië boys. is niet zo... Nee, maar daar hebben we het over gehad. Maar Irak heeft wel... Suriname moet eerst gewoon Bolivia pakken en dan kunnen ze... Ja. Nee, Ja. maar Maart, ik ben gewoon met Su, man. We zijn met Su. Heel Nederland denk ik wel is... We wachten nog op die It's Me. Hey, ik heb hem nodig, hè. Ik heb hem nodig. We Ik gaan heb hem het nodig, die meemaken, It's man. Me, We man. gaan het meemaken. Aan de andere kant heb je Congo en... wat is het, sorry? Congo? Jamaica. Jamaica. Nieuw... Ja. Caledonië? Ja. Ja. Jamaica heeft het lastige, hoor. Ja. Congo is ook. Congo heeft Nigeria eruit gehaald. Ja, man. Ja, wel op pingels, maar... Op voodoo? Hey, ik weet niet. Ik geloof in God. Ik geloof Ja, in die God. trainer, Ik van, weet die dingen trainer niet. van Nigeria was klaar om iedereen Hey, te bomblasten, wat? man. Ja, was Die man leek op Mbueno, bro. Maar hij was er, bro. Maar wat is... Ja, weet je, ik wil het niet, ik wil het niet over die dingen hebben, Laten we bro. daarbij houden. Snap je?
De loting, 5 december. 5 december. Ik wil Nederland hebben, toch wel, man. Want bro... Maar jij bent een Ik zou, Nederlander. ja, maar ik zou niet weten, ik weet niet. Jij gaat een Ik shirt weet laten niet. maken met mitaar blauw, mitaar orange. Ga je regelen? Ik ben daar toe in staat. Ik ben daartoe in staat, maar ik weet niet. Maar kijk, ik zeg je ook wel eerlijk, echt waar. Gewoon door die reacties wat ik nu zie, gewoon heel veel in Nederland. Ook het willen claimen, bro. Godsideri, bro. Maar kijk, ja. Het willen claimen. Ja, ze zijn allemaal... Je hebt gelijk. Dus als je alleen dat zou zeggen, is goed. Maar je toch echt doen alsof Nederland het heeft veroorzaakt dat... Bro, doe normaal, man. Laat die mannen gewoon genieten. Want zelfde hoe je kan zeggen van... Oké, Nederland heeft veroorzaakt dat die andere eilanden goede teams hebben... of teams hebben die het WK kunnen halen... kunnen wij ook nu zeggen... maak eens nu een elftal... dus een basiselftal van de beste Nederlanders... die geen dubbele nationaliteit hebben. Dus laten we beginnen... Nou, ze hebben wel 3 keepers. Ja. Toch? Ze hebben 3 keepers. Ja, trash. Rechtsback. Wie gaat rechtsback? Want Dumfries mag niet. Karsdorp. Oké. Stefan de Vrij. Kan als rechtsback spelen. Ja, snelheid. Je bent, Op FIFA is de snelheid 61. Wie zou jij rechtsback zetten? Ik weet niet. Bart Nieuwkoop. Wie is nieuw rechtsback bij Jong Oranje? Dat is, hoe heet die guy? Oh, Riet. Toch? Ja, maar je hebt nog Riet. één. Die guy van AS Roma. Hij speelt bij Ajax. Dat is zijn naam kwijt. Rens. Ja, Maar mag ook niet. mag ook niet. Mag ook niet. Karsdorp. Ja. Of Bart Nieuwkoop. Centraal. Centraal. Stefan de Vrij. Centraal heb je wel een paar. Stefan de Vrij. De Licht. Qua verdediging zit je goed. Botman. Hekken. Van Hekken vind ik ook een lauwe guy. Botman. Ja. Linksback. Linksback. Mickey. Hey, je hebt een verdediging staan, hè? Miauw. Dus ga je wel over rechts proberen te passeren, denk ik. Niet via de... Miauw. Middenveld. Middenveld. Schoten Frenkie. Sowieso. Schoten Frenkie. Veerman. Kees. Je boy Kees. Mijn boykie is wel lauw. Maar is hij moet dan eigenlijk op 10. Hij is de beste 10 die er dan is. Want Savi mag niet. Gravenberg mag niet. Ik zit te denken of er nog een nummer 10 is. Die zo goed is. Hoe heet die? Prupper toch? Prupper helemaal Nederlands. Die ene van Jong Oranje toch? Ja, Nederland, ja. Ook Ja. Prupper, goede voetballer. Maar hij is niet 10. Hij is ook een beetje... Hey, Nee, Italiaan. Italiaan. Mag niet. Hey. Mag niet. Ja, half, oké. Maar ja. Nee, nou, maakt niet uit. Hey. Maakt niet uit, mag niet. Je hebt wel een redelijke middenveld staan nu. Toch, denk ik. Ja, oké, cool. Spitta, wie? Woutje! Woutje Weghorst! Nu kan hij wel een penalty nemen. La. Nu mag hij penalty nemen, hè? Ja, Weet ik niet. hoezo niet? Frenkie. Nee, Frenkie gaat Frenkie pikken. Ik heb Frenkie nooit de pingel zien nemen, man. Rechtsbuiten Berghuis. Ja, Stevie. Links. Geen Gakpo, mag niet. Links. Geen Gakpo. Mark Overmars. Boudewijn Sender. Dan rechtsbuiten Robben. Van Persie Spitta. Nee. Van Persie mag ook niet. Mag ook niet. Van Persie mag ook niet. Maar voor nu dan. Weghorst Spitta. Rechtsbuiten Berghuis. Ik weet niet wat die is, maar hij heeft een kleurtje. Linksbuiten. En hij komt van Krooswijk. Linksbuiten Ja, links buiten, man. Wie? Roy Berends. Waar is hij? Ik weet niet waar die... Waar is wat is er met hem gebeurd? Zijn zoon speelt ergens, bro. Dus nee. Hey, nee, joh! Kom op! Van Bommel! Hey. Linksbuiten! Hij moet fit zijn dan, hè? Ja, maakt niet uit. Praat over Of je moet Nederlands elftal. Of je moet je boy Stijn even Zonder dubbele nationaliteit. Oh ja, Stijn is er ook, hè? Stijn. Hey, Donny! Donny! Van de Beek! Praat over Nederlands elftal. Nederlands Ja, elftal. toch. Laten gaan. Ja. Dat was de bedoeling. Dus Donny. Wie ga je... Nee, man. Ja, maar ja. En oké, cool.
Nu hebben we gewoon een paar respectabele namen opgenoemd. Ja. Gaat hij een pool winnen voor de kwalificatie? Je kan wel wat punten bij elkaar sprokkelen. Maar of je het redt voor een volgende poolfase, weet ik niet. Ga je WK? WK ga je niet winnen. Ga je, niet Ga je de winnen. groepsfase overleven? Hebben ze een play-off in de poolfase? Beste 2, is er een beste 2? 3. 2 gaan door, toch? 2 gaan door. Nee, je gaat hier geen potten meer breken, maar laten we Dus daar... opbouwen. Opbouwen. Ze moeten gewoon opbouwen met dat. Wees gewoon blij. Wees gewoon blij dat het gewoon van beide, dat wij allemaal kunnen meeeten van dat. Curaçao kan meeeten van dat. Cabo kan meeeten van dat. Nederland eet het meest van dat. Ik hoor je. Snap je wat ik bedoel? hoor je. Broer, ze praten straattaal in Jong Oranje, broski. Dus jij pakt die don niet. Ik denk zelfs in Nederlands elftal zelf. Snap je wat ik bedoel? Vakapa. Snap je wat ik bedoel? Dus alsjeblieft ophouden met dat. Ja, oké. Ophouden, daar moeten ze gewoon mee ophouden. Echt waar, gewoon de deur uitgooien dat, man. Even serieus, man. Want we kunnen ook, als we praten over baseball, Ja. hè? Ja. Het Nederlandse team. Nederlandse team van baseball. De producers weten daar meer van. Dat is niet mijn categorie, maar ik denk dat ze Nederlandse wel team van weten baseball. Alleen pitchers in Nederland. Alleen een pitcher. Alleen pitchers zijn Voor de rest Dan zijn we snel klaar. zijn ze van... Aruba keer zo. Maar daar hoor je niks zo. Nee. Maar goed. Laten we het moment van Cura weer even aankaarten. Bontardi. Douche! Cuevo telefoon. Nu nemen ze wel op, hè? Hey, ze hebben opgenomen, man. Super low. Nu, Super low. aan de lijn blijven en we gaan de loting meemaken 5 december. 5 december, loting. Ik heb Blue Wave, Bontari en zo vaak gehoord nu. Ga door. Blue Wave vaak gehoord, Bontari vaak gehoord. En er komt eentje bij, hè? Nog een keer? Er komt eentje bij, toch? Nu? Wie? Ik denk dat ze het horen op achtergrond. Shout-out. Shout out Isa, man. Isa! Isa, je hebt gelijk. Komputa. Tabai! Hey, Konkuta, 2 keer op lat, 2 keer op paal. Komputa. Ik ben daar. Boeit niet. Thanks voor het checken! Wat moeten ze doen? Dank je. Wat moeten ze doen? Like, share, comment, subscribe. Kima producer. Alles. Gefeliciteerd. Kom. Gefeliciteerd. Hey, nee. Oh ja, ik wilde eigenlijk nog... Nee. Wat? Jayon, laat die pokoe zoals het is, Mirumansima. Wat ga je doen? Live? Laat die pokoe zoals het is. Wil je live maken? Niet vertalen. Niet vertalen naar Engels. Laat het zoals het is. We hebben altijd aangepast aan anderen. Laat hun maar lekker aanpassen aan ons. Ja? Papiamento. Nee, maar- Palmundo. Dat je nog vertalen is wel een goeie. Wat? Maar voor hem, voor zijn streams en zo. Voor zijn bekendheid. Broer, jij weet niet wat er gebeurt als jij hem vertaalt. Jij laat nu iemand anders gaan coveren. Die ding wordt groot en wat dan? Niks. Wij moeten onze taal verder brengen in de wereld. Bro, Ate. En wij laat het zoals het is. Ik wil het niet vertaald horen, broski. Laat hun zingen voor ons. Iedereen zingt Spaans. Niemand zegt wat. Iedereen zingt Afrikaans. Niemand zegt wat. Iedereen zingt Nederlands zelfs. Naar links, naar rechts. Heb je gezien wat die Nederlanders hebben gedaan bij die vorige? EK. ja. Naar links. Iedereen deed mee. Bro, dit is Blue Wave. Jayon, laat die toren zoals het is, meneer Masterman. Ik wil niks vertaald hebben. Mama watch. Mama wa, onda nosa llega. Mama Luke. Gadverdamme. Blaas Isa nog, blaas Isa nog. Isa, je had gelijk, kom goed aan ons erbij, fam. Curaçao da Manda. Kom goed aan ons erbij,